Lief nichtje, jij zit nu nog in de buik van jouw moeder, mijn lieve zus. En ik zit op dit moment helemaal aan de andere kant van de wereld, in Brazilië. Toen ik hoorde van jouw komst, zat ik in Assis, een grensdorpje tussen Peru en Brazilië in. Jouw moeder had een vriendinnetje van mij een kopie laten maken van de eerste echo, met daarop: hoi tante Jorien. Op het moment dat ik dit briefje in handen kreeg, wist ik niet wat ik zag. Dit had ik niet aanzien komen. Ik was intens blij en kon de hele nacht niet slapen. Ik stelde me voor hoe het zou voelen om jouw tante te zijn. En dat voelde super speciaal. De dagen die volgden, voelde ik naast blijdschap ook een dilemma opkomen. Om mijn project Ecobus Amerika in Zuid-Amerika uit te kunnen voeren, wilde ik niet het vliegtuig pakken, maar wilde ik een zeilboot nemen om op die manier het milieu minder te belasten en mijn ecologische voetafdruk zo klein mogelijk te houden. Dit is me na veel zoeken en hard werken gelukt. En ook nog eens met een groep jonge activisten om aandacht te vragen voor de negatieve impact die ons vlieggedrag heeft op deze planeet. Tijdens de zeilreis hebben we dag in dag uit gewerkt aan een rapport waarin we dit probleem en de oplossingen uitgewerkt hebben. We hebben dit rapport overhandigd aan de wereldleiders op de kop, met als doel ze te wijzen op het feit dat dit thema, luchtvaart, meegenomen moet worden in de beslissingen die ze maken. We hebben hiermee een aantal belangrijke stappen de goede richting op kunnen zetten. En daar ben ik heel trots op. Voordat ik aan deze zeilreis begon, heb ik voor mezelf besloten om alleen nog het vliegtuig te pakken in geval van nood. Je zal nu wel raden wat het dilemma was dat in mij opkwam toen ik hoorde van jouw komst. Dit was niet het enige dilemma. Vanwege de pandemie was ik terechtgekomen in een grensdorpje tussen twee grenzen in. Ik kon het land waar ik vandaan kwam, Peru, niet meer terug in, maar Brazilië liet me het land niet in. Kortom, ik had niet eens de mogelijkheid op dat moment om terug te vliegen. De maanden gingen voorbij. Jij groeide. Ik kreeg na 8 maanden eindelijk toegang tot Brazilië. De scholen begonnen weer, waardoor ook mijn project weer begon te lopen. En ik voelde me helemaal in mijn element. Als mensen me naar mijn familie vroegen, dan antwoordde ik automatisch wat ik altijd antwoordde. Mijn ouders wonen in Nederland, mijn zus woont in Spanje. We zijn een hecht gezin, maar we laten ons heel erg vrij in het maken van onze eigen keuzes. Wat ik daar de laatste maanden aan toevoegde, was dat ik het wel een beetje lastig vond dat mijn zus jou nu zou krijgen. En dat ik daar niet bij zou kunnen zijn. Maar ik probeerde daar dan maar niet al te veel bij stil te staan en drukte de emotie die ik daarbij voelde dan altijd maar een beetje weg, om mezelf te beschermen. Op 2 oktober was het precies 2 jaar geleden dat ik Nederland verliet vanuit de haven van Amsterdam Centraal op het grote schip de Regina Maris. Mijn gezin had bedacht om voor deze gelegenheid even gezellig met elkaar te bellen. Na 1,5 uur gezellig gekletst te hebben over voornamelijk jouw komst, zei je moeder: Jorien, ik zou je graag nog wel wat willen zeggen waar ik de laatste paar weken over na heb gedacht. Ik wil je totaal niet het gevoel geven dat ik je dwing om te komen. Maar ik wil dat je weet dat je je niet schuldig hoeft te voelen als je het gevoel hebt dat je graag hier zou willen zijn bij de geboorte. En daarvoor dan toch een vliegtuig zou nemen. Je wijkt dan wel af van waar je voor staat. Maar vind je eigenlijk niet dat een noodgeval ook een positieve gebeurtenis zou kunnen zijn? Er is niemand overleden, maar er wordt wel iemand op de wereld gezet. Ik barstte meteen in huilen uit en ook niet zo'n beetje ook. Het was net alsof alle emotie die ik over dit onderwerp voelde en ik blijkbaar onbewust had weggestopt, er in één keer allemaal uitkwam. Jouw moeder had me geholpen om deze situatie even van bovenaf te bekijken. Ineens besefte ik me dat ik me wel heel veel restricties had opgelegd in het belang van mijn ideologie. Maar diep van binnen zo ontzettend graag bij jouw geboorte wilde zijn en jou zo ontzettend graag wilde leren kennen vanaf het moment dat je deze wereld betreedt. Ik kon niet meer stoppen met huilen en ik besefte me dat je moeder eigenlijk gelijk had. Dit is een noodgeval, maar dan wel een hele positieve. Bij een geboorte moet je er ook zijn voor je familie. En dat kwam in één keer keihard binnen. Toch lag ik nog wakker bij het feit dat ik dan een vliegtuig zou moeten nemen. Dat voelde niet goed. Ik ging als een gek op zoek naar zeilboten. Ik schreef me in op allerlei hitchhike zeilboot websites in de hoop dat er een wonder zou gebeuren. Het lukte maar moeilijk. Het is geen zeilseizoen en de boten die de overtocht maken liggen ver weg van waar ik op dit moment ben. Tijdens de eerste slapeloze nacht ging ik nadenken over opties. En ineens kwam daar dit idee in me op.
Een bos voor jou. Julia, een Nederlandse vriendin van mij die in de Heilige Vallei in Peru woont, is een bomenplantproject begonnen, samen met de lokale bevolking. En ineens wist ik het. Ik ga een bos planten als cadeau voor jouw komst op deze mooie planeet. Met als doel dat het zoveel bomen worden, dat we door het planten van deze bomen, door de bomen, het bos weer kunnen zien. Nu ik al bijna een jaar in het Amazonegebied leef, hebben bomen een ander soort betekenis voor mij gekregen. Ik heb in de afgelopen tijd de destructie van het regenwoud met eigen ogen gezien, maar ook heb ik me verwonderd over de vele bijzondere bomen die er bestaan, waar ik voor mijn komst hier het bestaan helemaal niet van afwist. Wat ik door jouw komst heb geleerd is dat we af en toe dingen vanuit een vogelperspectief moeten bekijken. Daar heeft jouw moeder mij bij geholpen in deze situatie. En toen besefte ik me in één keer dat het er in het leven niet alleen om gaat om alles perfect te doen in lijn met je overtuigingen, maar dat het gaat om het bewustzijn van de impact van je acties en het maken van weloverwogen afwegingen. In dit geval weegt mijn familie zwaarder dan mijn ideologie. En dat is volgens mij best heel gezond. Ik heb dus besloten om naar Madrid te komen en om jou te leren kennen. En om al mijn vrienden en familie in Europa weer te zien. Ik ga mijn project voor de komende tijd dus even verplaatsen naar Europa. Om op die manier dichter bij jou te kunnen zijn. Ik wil je heel eerlijk zeggen dat ik het best heel moeilijk vind om dat vliegtuig dat ik zo graag had willen vermijden in te moeten stappen. Het vliegen praat ik dan ook niet goed door het planten van bomen. Hoewel ik mijn besluit om te vliegen op deze manier wel een stuk beter kan verantwoorden naar mezelf. En ik vind het daarnaast een super mooi idee om een bos te planten voor jou. Bij deze wil ik iedereen uitnodigen die dit filmpje bekijkt om door middel van een donatie dit bos zo groot te maken dat we door de bomen het bos weer zien. En dat als we er vanuit vogelperspectief naar kijken, we beseffen dat elke boom, hoe klein die ook nog mag zijn, bijdraagt aan het grotere geheel. Het bos. Zodat het ons in laat zien hoeveel positieve invloed wij samen kunnen hebben. Wat ik hier zelf van heb geleerd, is dat ieder klein beetje helpt. Maar verlies je niet en word niet rigide in dat waar je voor staat. Lief nichtje van Jurien. Ik ben Julia en vind het plan van jouw tante om dit jaar een bos te gaan planten voor jou helemaal prachtig. Ik heb er zin in. Dit jaar ben ik een bomenplantproject begonnen hier in Peru door een eerste inzamelingsactie onder familie en vrienden. De beweegredenen hierachter raken aan alles waar jouw tante ook mee bezig is, waaronder de wereldwijde vervuiling. Het doet me pijn om te beseffen waar jou en volgende generaties mee te maken krijgen. En tegelijkertijd heb ik er ook vertrouwen in dat met alle mensen zoals jouw tante we nog heel veel moois kunnen bereiken. Ook in mijn buik groeit een meisje. En met de eerste donaties gaan we na haar geboorte samen met Julio, haar Peruaanse vader, de eerste 1000 bomen planten. In een berggemeenschap aan de rand van de Heilige Vallei. Ik wil iedereen vragen die dit filmpje bekijkt en zich er goed bij voelt, een donatie te doen. Om zo door de bomen dit bos te zien. Een boom kost €2. Daarbij inbegrepen zit de betaling van de plant, het planten en onderhoud door de gemeenschap en ook een bijdrage aan het opzetten van mijn boomkwekerij. Om het planten in de toekomst nog gemakkelijker te maken. Lief nichtje van Jurien. Wie weet komt er een moment dat jullie, nu nog kleine meisjes in de buik, samen door al deze bomen dit bos gaan zien.